Maar nu is ze een stuk beter gewend, hè, Poekie? Gaan we buiten spelen? Ja, dat is goed, maar doe dan wel even die deur open. Hallo, ik kan er niet uit zo, hoor. Ik moet hard kakken, dus ik zal maar snel open doen als ik jou was. Oké. Gaat die deur dan nog open? Hoe zit het? Hè? Oké, let the poor cat out. Hè, eindelijk. Hey, kom jij weer eens rap naar binnen, hè? Hey. Ja, ik wil wel, maar nou zit die deur alweer dicht. Ik kan er niet in zo, hè. Dat weet je. Ja. Hè.